Vandaag zijn we uitgenodigd bij de Boldenburen en daar zit Wim van Rij. En Wim van Rij maakt carousels. Hallo Wim, wat fijn dat wij hier mochten komen. Jij maakt prachtige carousels. Ja. Hoe ben je op dat idee gekomen? Ja, ik was naar Australië geëmigreerd en toen kwam ik terug. En toen kwamen de kinderen. En toen ben ik voor de kinderen speelgoed gaan maken. Mm. Zo rond de jaren 70 ben ik dus begonnen met speelgoed maken. En toen had je van een Muiderkring was er waren er uitgaven met zelf speelgoed maken. Mm-hmm. En er waren ook boekjes en daar stonden ook een vrachtauto en een aapje op een karretje. En dan ging dat aapje, als die ging rijden, dan ging dat aapje op en neer. Ja. Nou, en die dingen die heb ik dus in het begin gemaakt. Mm-hmm. En je had ook boekjes van Piet Maree. En dat was hadden ze een slagzin voor Piet Maree. En die gaf artikelen in hobbybladen. Knutsel mee met Piet Maree. Ja. Nou, en in die tijd waren er ontzettend veel knutselaars. Opa's die pakhuizen maakten en ophaalbruggen en poppenhuizen. Mm. En toen heb ik dus ook eerste carousel gemaakt. En dat was een ontwerp van Piet Maree. En dan had je een plateau met een paal. En daar zat dan aan de onderkant zat daar een garenklosje. En bovenop ook een garenklosje. En daar ging dan met twee rolletjes ging daar een elastiekje omheen naar beneden. En als je dan ging draaien, die as die kwam dan buiten dat plateau. Als je dan ging draaien met dat elastiekje, dan ging die carousel. En daar hingen dan vier paardjes aan. Mm-hmm. En dat was de eerste carousel. Die staat nog thuis. Ja. Maar dan ben je niet zomaar bij zo'n grote. Nee, we kwamen wel eens in Zaltbommel. En daar stond een carousel. En toen heb ik met die eigenaar gepraat. En ik zag wel dat er aan de bezetting, aan de menagerie, dat het een oude was. Mm-hmm. Dus toen heb ik aan die eigenaar gevraagd: meneer, hoe oud is deze carousel? Oh, die is van 1920 en die kwam uit Nuenen, geloof ik. Mm-hmm. En ik was zo ondersteboven, ik vond het zo nostalgisch. En toen ben ik naar de fotograaf gegaan en toen heb ik twee rolletjes kleur van 36 opnamen, dus dat waren bij elkaar 72 opnamen. Ja. En toen heb ik, er zaten beschilderde panelen van aan de binnenkant, vogels, aan het plafond. Aan de binnenkant dat waren bloemen. In de plafonds dat waren vogels. En buitenom dat waren panelen met alpengezichten. Dus dat waren 3x12 panelen. Dus dat waren er 36. En ik heb al die panelen apart gefotografeerd. Oké. Okay. Alle dieren apart. En de brandweerauto. Toen had ik dus 72 kleuropnamen. En die heb ik dus later, die Nuenen carousel, die staat er ook bij. En die heb ik dus wat groter gemaakt. Maar die eerste, die was zo klein. En daar heb ik een foto van. Dat is die eerste. Oh, mooi zeg. Ja. Hij is maar een heel klein ding en allemaal van die kleine dingetjes eromheen. Ja. Zaten motorfietsjes op. Nou, die motorfietsjes die heb ik van koperdraad gemaakt. En dan een stukje hout erop lijmen. En er zitten twee motorfietsen, een rode en een blauwe. Ja, en die zijn maar zo groot. Maar hoe ga je dan te werk? Want heb je speciaal hout daarvoor dan? Ja. Wat voor type hout? Dat is watervast triplex. Dat wordt gebouwd. Vroeger werd dat gebruikt voor
als afdekking van de vleugels. En dat is met een speciale lijm. En die zijn watervast. Dus als je, en die heb ik 14e millimeter. En dan 1, 1,5, 2, 2,5, 3, 5, 8 millimeter. En zo'n plaatje is maar zo groot. Zo breed, zo lang. Mm-hmm. En dat kost 15 euro. Dus het is een hele dure hobby. Ik ben per carousel. Ik maak 2 carousels per jaar. En die kosten 500 euro per stuk. Maar dan heb je alleen materiaal. Materiaalkosten, ja. En dan moeten we de uren denk ik maar niet rekenen. Nee, zeker. Want hoeveel uur zit er erin? Ik werk elke dag 6 uur. En ook echt 365? Het hele jaar door, 7 dagen in de week. Dan moet ik heel even snel rekenen. Nou, zeg maar rond de 1000 uur? Even kijken hoor, 350 keer 6... Dat is 3 keer 7, dus... 21? Ja, nee, even kijken hoor. 350 maal... 350 dagen, 6 uur. Dat is 18... dat is 2000, dat is bijna 2000 uur. Dus 1000 uur per carousel. Maar je hebt het over dunne triplex platen. Dan kan je toch nooit een paard maken? Ja, daar heb ik dus voorbeeldjes van. En daar heb ik een elastiekje om gedaan. Want die ene die is geleemd, maar deze nog niet. Nou heb ik hier een paardje zonder hoofd, met benen links. Eens kijken. Zonder staart. En dan krijg je er hier de volgende, dat is... Eén met net de staart geleimd, dus die zit vastgeplakt. Ja, daar komt hij. En dat is met oren, zonder benen, zonder staart. En dan krijg je hier één lijf, kop en staart. Dat is de middelste. En hier heb je de oren aan de andere kant. En hier heb je lijf, benen rechts. En zo... Ja, nou dat... Dan heb je zo'n beetje bij elkaar de vorm van het paard. Maar, ik heb hier papier en een pen. Nou heb ik pas in een boek gezien. Als je nou een doorsnee van het lijf van een paard neemt, dat is dan zo. Maar bij mij is die vierkant. Dus dat wordt veilen. Kijk. Je veilt ook alles nog een keer uit. Ja, dus nou, voordat ik het in elkaar lijm... dan ga ik dus met een naaldveiltjes... ga ik die pootjes allemaal rondmaken. Mm-hmm. En dat lijf, dat is ook een vierkant blok. Nou, dan ga ik helemaal die buik... Die moet allemaal die vorm krijgen. De nek is weer anders. Als je bij de nek hebt, dan is de nek die is boven dikker en de hals is smaller. Dus dan moet ik hier opzij weghalen en dan zo. Nou, en daar heb ik dus een hele doos met gereedschap voor. Kijk. Dus dan heb ik. Hele fijne veiltjes. En is dit bijvoorbeeld een rattenstaart. En dan heb je half rond en plat en een mes. Deze. Dus als ik ergens bij moet, dan heb ik altijd een heel klein naaldveiltje. Dat noem je naaldveilen. Wat een werk. Ja. Ja, het is ontzettend veel veilen. Allemaal handwerk. Dus je moet wel geduld hebben. En nou, daar heb ik dus 3 setjes van. Deze die gebruik ik heel veel. Dus ik begin en dan ga ik zo. Die buik.
Maar dat gaat zomaar niet. Nee. Nou, en dan ga ik dus die pootjes. Maar die hoeven die zijn ook rond. Dus die hoefjes moeten gedaan worden. En aan de binnenkant. Nou, dus het moet allemaal 4 keer voordat dat rond is. En als dat dan rond is, dan kan je dat in elkaar lijmen. En dan krijg je grondverf. Dat is hele dikke grondverf. Extra vullend. En dan komt er dit. Is dat iets van plamuur of zo? Dat is polyesterplamuur. Ze noemen het ook wel staalplamuur. Nou, dat is die. Och. Dat is styreen wat je ruikt. Dat is echt wel heel sterk. Ja. Je zou daar bijna high van worden als je daarmee werkt. Nee hoor. Nee, daar heb ik geen last van. Waarom gebruikt u dit en niet gewoon heel simpel iets van houtplamuur bijvoorbeeld? Nee, dit kan je slijpen, schuren, veilen. Dit is, en, dat is veel harder dan plamuur. Hm. Ja. Vandaar dat ze het staalplamuur noemen. Ja. En als ik nou een paard afwerk, dan kijk ik in mijn boeken. Ik heb 3 boeken over carousels uit Amerika. Mm-hmm. En daar staat bijvoorbeeld aan de zijkant van dat paard, daar heb je dan een engel. Ja, een hele slechte engel hoor. Want die heeft een dolk en die steekt dat paard. Nou, dat heb ik in die boeken staan. Okay. En dan ga ik dat met dat spul, met een stalen penneke, ga ik dat allemaal zo die vleugels erop brengen en met vijltjes erlangs. En net zolang tot ik heb wat ik hebben wil. Dus eigenlijk is dit waarheidsgetrouw, zeg maar, vanaf een boek? Ja. Ja. Mooi. Ja, en dat heb je natuurlijk zomaar niet, want ik heb hier een hele stapel tekeningen. Dus. Ik neem dat boek en dan maak ik een tekening van een paard. Hier, daar heb je hem. Dus ik zet een kader op. En dan binnen die lijnen, want die paarden die moeten in een segment passen. Dus ik heb daarboven staan lengte 7,5, hoogte 7,5. Mm-hmm. En ik moet dus binnen dat kader blijven. En dan ga ik hem natekenen en als die dan klaar is, dan krijg je de lichtbak. Dan neem ik een lichtbak. Maar deze vanuit het boek, teken je dit dus naar verhouding nog weer, zelf helemaal? Ja, helemaal nagetekend. Ja. Ja, en dan neem ik een boek en dan neem ik een blad papier en dan heb ik daar dat lampje. En dan zet ik dat lampje op de grond en ik doe er een blad overheen. En dan doe ik zo. Hoppakee. Hoppakee. En dan leg ik dat plaatje, dat leg ik hier op, hieronder. Zo. En dan hij erover. En dan zet ik dat lampje eronder. En dan kan ik dat zo precies. Als ik dat zo boven de lamp zet, dan doe ik het licht uit. Ja, want dan heb je natuurlijk het meeste. Ja. En dan ga ik dat natekenen. Nou, en dan teken ik dus deze vorm zonder hoofd. Ach ja, natuurlijk. Ja, en dan teken ik die met een oortje, zonder benen. En dan teken ik met kop en staart. Dus dan moet ik 5 plaatjes maken. Nou, wat die een plaatjes, werk. Daar heb ik dus zo'n plaatje. Zo. En dat plaatje, dat knip ik uit. En dat plak ik op het hout. En die zaag ik uit.
En dan krijg ik die 5 plaatjes. Maar goed, dit is ook nog wel... Dit kan je niet met een decoupeerzaag of zo zagen. Nee, dat is met een figuurzaag. Hoeveel wilt u er nog maken? Nou... Ik ben... Verleden jaar ben ik met 3 begonnen. Dus die en die. En nog een derde. En die derde die is klaar. Die heb ik helemaal hier gemaakt... En de vaste bezoekers hier, die zeiden, we vinden het zo mooi. Elke dag wel, en dan zitten we te kijken van, hoe ver is die nou? Ja, en ze zeiden, we hebben het helemaal zien ontstaan. Ja. Helemaal zien worden. Ja, want u bent hier 3 dagen per week, hè? 3 dagen per week, ja. Ja. Maar goed, met alle respect, u bent ook de jongste niet meer. Nee, ja... Maar dus met veel dingen, als je het blijft doen... Dat werd mij bevestigd door een opticien... met oog dat afzakken van het gezichtsvermogen. Nou, ik zit al jarenlang op 3,5. Maar ik werk op de halve millimeter. En ik zit elke dag te turen. Verleden week heb ik daar een carouselletje gemaakt met aan de binnenkast... Dat zijn dan die binnenpanelen. Heb ik zeegezichten gemaakt. Maar dan krijg je op een gegeven ogenblik dan zeegezichten van Jacob Maris en van Koekoek en van, hoe heet die ook alweer, Mesdag. En dan zie je dat er... Bij de gaffel, er zitten een paar lijntjes waarmee die gaffel aan de mast vast zit. Mm-hmm. En dan moet ik dat met zwarte verf doen. En dat moet een heel dun lijntje worden. En dat wordt lastig? Dat is verschrikkelijk moeilijk. Ik vind het enorm mooi. En nogmaals, vond het erg leuk dat we hier mochten zijn. Ik hoop dat u nog heel lang carousels kan blijven maken. Ja. En bedankt voor deze toelichting. Superleuk. Ja. Oké, graag gedaan. Thank you.